Dit is KCON, een ontzettend grote K-popbeurs in Amerika. Tienduizenden fans zijn erbij en daar hebben ze heel veel voor over. I met a girl who spent like thousands of dollars just from yesterday, just to be here. So the amount of money that people would spend just to be here really surprises me. I love the artistry behind every little thing that they do. Everything that they do has a meaning. And I love that so much. K-pop komt eigenlijk uit Zuid-Korea en wordt daar vaak gezongen door grote groepen meiden of jongens. Ze kunnen goed dansen en maken spectaculaire videoclips. En de K-popcultuur gaat verder dan de muziek alleen. Ook voor make-up en typisch Koreaans eten is een plekje op deze beurs. KCON wordt al voor de 7e keer in Amerika georganiseerd. Ook kwam de beurs al eens naar Japan, Frankrijk en Australië. Veel Nederlandse K-pop-liefhebbers kunnen niet wachten tot dit evenement ook naar ons land komt. Maar daarover is nog niks bekend.